Ja, repeteren met een 50 koppen tellend koor is eigenlijk onmogelijk in tijden van corona. Althans, fysiek repeteren. Mannenkoor De Meulenzengers uit Venlo vond daar een oplossing voor. Digitaal repeteren door middel van videoconferentieprogramma Zoom. De koorleden halen van tevoren de muziekmappen op en gaan daarna thuis aan de slag. Ze horen de andere koorleden niet tijdens het zingen, maar toch geeft het een gevoel van saamhorigheid. Nou heren, zullen we dan maar? Ja. We beginnen met de Sound of Silence. En dan ga ik eerst een aantal dingetjes uitleggen. Dan zet ik ook microfoons even uit. En dan gaan we dan het eerste couplet even zingen. Ja, ik zet er even uit. Want we huren elkaar niet. Want dat is dan een beetje een nadeel van Zoom. Dan kunnen ze niet gezamenlijk zingen, maar de bus wel samen. En iedereen zuut elkaar. En voor en na kunnen we even met elkaar gezellig babbelen. Nou, we hebben het de vorige week al een keer gedaan. En ja, dus even voor hem. Je huurt niks. Verder. Je huurt geen medezangers, dan is het even joh voor hem. Daar gaat hij. 1, 2, 3, 4, 1. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Silence like a cancer grows. Nou, dat is voor niet iedereen even makkelijk. Ik ben een echte geboren digibeet. Maar we hebben wel met mensen en die iedereen helpt. En daar worden we allemaal heel goed in gesouffleerd. En dat zullen natuurlijk ook altijd mensen zeggen die zeggen, het is niet mijn pakje aan. Maar de intentie is gewoon geweldig. En ja, in deze tijd van isolatie is het mooi dat je de kans krijgt om met elkaar ja, toch weer op een manier samen te gaan zingen. En zingen is toch een van de beste medicijnen tegen deze depressieve tijd. Take my arms that I might reach you, but my words like silent raindrops fell. Voor mij is het ook anders om repetitie te geven, want ik moet veel meer vertellen, terwijl ik uur niet huur. En dat is dus best even wennen van alle kanten. Zij huren mij, ik huur uur niet wanneer we aan het zingen zijn. Want aangezien iedereen een andere bandbreedte heeft en internet het bij de ene wat trager of sneller is, loopt dat alleen maar ongelijk. Dus spreken kunnen we wel heel even als de groepen een verklein genoeg is met een, maar echt repeteren, dan zet ik alle microfoons uit. Wat dan weer een voordeel heeft dat het een enorm rustige repetitie is voor mij.